zijn zo blij met die bloemen. En ja, het is gewoon een hele interessante hobby. Het is gewoon fantastisch. Want in de hemel kan het niet zo mooi wezen als het hier is. Doe maar. Wat is er nou zo mooi in al die fuchsia's? Nou, de soorten. En je kweekt ze allemaal met een klein stekje van 1 centimeter of 5. En dan is het elke keer heel boeiend wat er weer uit groeit. Nou, een fuchsia. Ja, dat is niet eenvoudig. Want het is wel, probeer eerst een stekje maar eens aan de gang te krijgen. En ten tweede, je hebt bijvoorbeeld 8000 soorten. En die probeer je zoveel mogelijk allemaal te bemachtigen. Waar halen jullie de tijd vandaan? Ja, dat is natuurlijk niet zo te zeggen van 's morgens laat beginnen. Dus 's morgens vroeg beginnen en 's avonds laat ophouden. En als het wezen moet, dan moet je er ook bij wezen. Want anders dan red je dat niet op. Nee. En vooral samen niet, dat red je nooit op. Ja, om het zo te krijgen. Want het is eigenlijk een stukje van je leven, die tuin en die fuchsia's geworden. Ja. Dus zo kun je het wel noemen. Ja. Want we hadden hier ook open dagen. En toen kwam er ook een man en die zei, bij elke plant stond hij van, het is een wonder. Het is een wonder. Ja. En ik moest er zelf ook om lachen. Ja. Maar het is eigenlijk ook, uit zo heb, is het eigenlijk ook een beetje een wonder. Ja. Prachtig. En we genieten er enorm van. Hè? Ja. Maar heeft u daar wel tijd voor? Ja, we hebben er wel tijd voor natuurlijk. En ik heb ook geluk dat ik het mooi vind. Hè? Ja. Ja, want anders had u het niet met hem uitgehouden natuurlijk. Wat moet ik daarop zeggen? Nou kijk, er speelt mooi. natuurlijk wel een heel een rol ook. Een beetje overdosisliefde. Je hebt een overdosisliefde. Hè? Ja. Maar voor de fuchsia's of voor mevrouw? Allebei. Beide. Ja. Dat zijn toch allebei bloemen. Roosje in de knop. Goeie. Wat ben je aan dan? Nou, gezegd het paard. Er is een groot onderhoud door zo'n grindpaard. En daar is een wal vol jammen. En als het even waait, dan heb ik heel dit. Nou, dus ik ga werk om dat altijd wat netjes te houden. Juist. Ja. En dat je hier zo aan binnen, wat denk je dan aan? Wat ik goed denk. Ja. Nou, daar mag ik goed uitdenken waar ik goed denk. Ik denk natuurlijk wel. Maar, Ja. Daar zit je morgen dag. Nee, ik zit nergens mee. Oh. Ik ga een prachtig leven. Ik ben nog maar 91 en ja, een prachtig leven. Een goed leven houden. En ik ga geen klachten. Ik kan dus wandelen wat ik wil. Ik ben er helemaal op mezelf. Ja, ik ben net alleen nog natuurlijk op deze plaats. Die plaats is in twaalf bewenden, de voorste stek. De kop, daar wendt het mijn zoon. En ik ben je in de hals, maar we zijn helemaal apart. Oké. Van waar? Ja, wij koffie drinken met mij. Ja, we brengen naar de kranten. En hij is nu op het achterhoofd. Dat is een best zo'n jaartje en zo. Okay. Dat, ja, nee. Fantastisch. Dus je bent een goed zoon? Ja, de laatste keer dat ik bij de dokter was, had het is oorleerling. En dan werd nog om je rijbewijs verlengen te laten en dat ga ik nog krijgen. Ik meen dat dat mijn 94ste rijden. Nou, is dat net te gek? Ja. Ja, dat zou ik zeggen. Nou, je moet ophouden met dat ding. Oh. Want, ja, daar word ik zenuwachtig van. We hebben hier een naakt lammetje. We hebben hier meerdere schapen. We hebben een kleine hobbyboerderij hier. Maar nou ja, dit is natuurlijk wel bijzonder. En
lammetjes zonder vacht. Ja. Maar hoe kan dat? Ja, nou dat weet ik niet precies, want nou ja, zijn broers en zussen die hebben wel allemaal vacht. Maar het blijkt een of andere, ja, een soort van ziekte te zijn. En ja, nou ja, dan heeft hij geen vacht. Ken je wel een boeten? Nou, eigenlijk niet, want nou ja, als hij te veel in de zon zit, dan verbrandt hij. Maar ja, als hij in de kou zit, dan ja, hij heeft geen vacht, dus hij krijgt het gewoon veel te koud. If you got a problem, don't care what it is. You need a hand, I can assure you this. I can help. I got two strong arms, I can help. It would sure do me good to do you good. Let me help. Was er even om mij uit te lezen wat jouw dwang is, Annelien? Een vest te brengen voor de lampke, wat zonder wol is geboren op Ameland. Want het stond in de krant een fotootje en juf had het uitgeknipt en toen hier juf het maar naar squallen om en die hier toen ons verteld. Oké. En wat dacht je hem toen? Wij maakten er iets aan van. Wat hebben jullie meegenomen? Een vest. Is dat het vestje? Ja. Met allemaal schaapjes erop? Ja. Wat leuk. Oh, met knoopjes. Wat een mooie. En wie hebben die allemaal gemaakt? De Beppers en de Mel. Ja. Nou, zullen we eens kijken? Ja? Don't forget me, baby. All you gotta do is call. How I feel about you. Do anything at all. Let Ja, die oog heeft ook achterpoort. Zijn broertje zit echt te kijken zo van, wat heb jij nou aan? Kom je erbij? Ja, hij heeft alleen nog een koud kontje. Ja. Nou, jullie oma's hebben het goed gemaakt, hè? De bedden. Ja. Ja. Annelien, wat vies ervan? Mooi. Ja, zit dit ook goed? We moeten zelf nog wat aan wennen, geloof ik. Ja. En ken je nou ik naar boeten? Nou, dat denk ik nog niet. Want als het jasje nat wordt, dan blijft het ook nat. Dus ja. Maar en nou? Ja, nou ja. We proberen eigenlijk iemand te zoeken, een kinderboerderij of zo, die ja, misschien dit lieve lammetje wil nemen. Het is natuurlijk een hartstikke leuk beest. En had het nou net iemand meldt, wat dan? Ja, dan weet ik eigenlijk niet wat we mee moeten doen. Want ja, je kan hem niet alleen binnen laten. Dat is ook zo sneu. Dus dan moeten we dan even verder kijken. Dus iemand te melden of hij belandt in de pan? Ja, waarschijnlijk wel, ja.